Officieel moet je het vuil water minimaal 2 keer koken, dan zou het bacteriënvrij moeten zijn. Maar ja, dan moet je wel hout sprokkelen. Als je nou een beetje oud en een beetje ziek bent en je moet veel lopen om hout te vinden, wat doe je dan? Dan drink je het water zo. Met alle gevolgen van dien. Ik ben Martijn, een Brabantse programmamaker. En in Ver Gezocht ga ik met een camera op pad om inspirerende Brabanders te ontmoeten die in het buitenland een verschil maken. En dit keer ben ik onderweg naar Ubud op Bali. Hoewel het Indonesische eiland voor velen bekend staat als een paradijselijke toeristische bestemming, zijn er ook afgelegen gebieden waar mensen dagelijks in armoede verkeren en waar de toegang tot schoon drinkwater alles behalve vanzelfsprekend is. Dat water een essentiële levensbehoefte is iets dat de Brabantse Aad en zijn vrouw Jacqueline maar al te goed begrijpen. 12 jaar geleden verruilden ze Nederland voor Bali, waar ze een project starten dat van levensbelang is voor de lokale bevolking. Water is er vandaag in overvloed, want we zitten nog in het staartje van het regenseizoen. Gelukkig komen Aad en Jacqueline me ophalen vanaf het vliegveld om vervolgens richting hun woonplaats te rijden. De regio Ubud. Ga richting westen. Nou jongens, hartstikke fijn dat jullie me even ophalen van het vliegveld. Geen punt. En nu rijden we naar Ubud. Ja, verder als vliegveld in het zuiden kom ik niet. Nee. Dan wil ik niks te maken hebben, het is veel te druk. En dat is juist wat jullie niet zoeken hier op Bali. Nee. Absoluut niet. Want wat heeft jullie dan naar Bali gebracht? We hebben 2 wildreizen gemaakt. Ja? We wilden sowieso niet oud worden in Nederland. Dus we hadden of Nieuw-Zeeland of Bali. En Bali was toen de tijd betaalbaar voor ons. Dus we hebben gekozen voor Bali. Nou, jullie houden het al meer dan 10 jaar vol. Ja hoor, we gaan ook nooit meer terug. Nee? Nee, ik heb niks te zoeken in Nederland. Want is het dan echt vooral de rust die je zo hier naartoe trekt? Ja. Ja, wij zijn mensen nog van de flower power. Ja. En er kon heel veel en dan was je veel stukken toleranter. Nederland is gewoon te hard geworden, vond ik, de laatste jaren. Hier zeggen ze tenminste nog goedemorgen tegen je. Ik ben 1 keer terug naar Nederland geweest. Ik was nog Schiphol niet uit en ik had de eerste middelvinger al. Kom op, hé. Toen dacht je, ik draai om. Nou, dat idee had ik wel, ja. Oei, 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 oei. Voorlopig blijven Gielzenaar Aad en zijn van oorsprong Zwitserse vrouw Jacqueline stevig verankerd op Bali. En dat is maar goed ook, want het project dat ze hier uitvoeren is van onschatbare waarde voor de lokale bevolking. Terwijl ik me voorbereid om in dat project te duiken, geniet ik van een rustmoment in mijn hotel in Ubud. Waarna ik het centrum verlaat om Aad en Jacqueline thuis op te zoeken. That is the house? Ja. How do I get there? Ja. Ja? I'll walk the road. Ja. Ik probeer het huis van Aad te vinden, maar het is hier echt the middle of nowhere. So the house is called Puri Kia Ora. Ja. You know. Puri Kiara. Ah, it says here. Ah, wow. Okay, thank you so much. Puri Kia Ora. Dat moeten we zijn. Zo, wordt verwelkomd door de hondjes. Gevonden. Gevonden, ja. Gevonden. Dat Martijn. Ja, lekker. Ja, kom net zwembad uit. Ik zie het. Hoi. Lekker. Dank je. Nou, dit is ons huis, dus. Wat een mooie plek, joh. Ja. Ik ga de koffie zetten. Wat heb je erin? Gewoon zwart voor mij. Oh, dat is lekker goedkoop. Dan mag je nog een keer terugkomen. En een ouderwetse Senseo. Gelukkig nog vrienden genoeg die deze kant op komen. En koffers vol meenemen met van allerlei lekkere dingen. Oh, die nemen we gewoon voor jou Senseo mee. Senseo moeten ze meenemen en kaas. Moet je er nog wat lekkers bij? Ik heb nog wel wat lekkers in de keuken staan als je wil. En daar zeg ik geen nee tegen. En zo wordt het wandelingetje naar de keuken meteen een mooie rondleiding. Nou, dit is mijn rookhok. Hier mag ik nog roken. Er wordt hier achter sowieso veel gerookt, want wat zijn ze hier hier aan het wordt doen? veel gerookt. Ja, dat is, de rijst die ze net geoost hebben. Nou, dit is mijn tokootje. De werkplaats. Dat is de werkplaats. Hier ben ik bezig om voor de gehandicaptenschool een klimrek te maken. Op mijn gemak hier allemaal, hè. Niks moet, alles mag. Nou, die heb ik ook zelf gebouwd. Die tafel. Nou, hier maak ik dan allerlei verschillende dingen. Ik ben alcohol aan het maken hier beneden. Hier maken we patatjes van. Cassava. Ja. Nou, ik zal even je taartje even aansnijden. Dus 1 stukje voor Martijn.
Hey, hartstikke leuk dat ik in ieder geval langs mag komen hier. We zijn altijd gasvrij, hè? Ja, toch Daar zijn we Brabanders voor. Ik wou het zeggen, ja. Al zal het niet meer kunnen horen, maar ik ben het nog steeds. Nee, dat accent van je, dat is wel weg. Hè? Die zachte G die is nergens te bekennen. Nou, dan moet ik een beetje oefenen, hè? Dan gooi je dat wel. Gastvrij is de geboren Gilzenaar en ex-Rotterdammer zeker. Dit is de achtertuin. Aad kan uren vertellen over wat hem bezighoudt. En dit zijn rode bietjes, boerenkool, papaya. En ook Jacqueline laat maar al te graag haar zelfgebouwde paradijsje zien. En normaal kan je de zee zien. Maar het liefst vertellen ze over het project dat ze hier op Bali zijn gestart. Het toegankelijk maken van schoon drinkwater met behulp van waterfilters. We kwamen hier vaak op vakantie. En toen kwamen we met een Nederlandse echtpaar in aanraking. Die zijn hier een gehandicaptenschool begonnen. Toen hebben ze Aad gevraagd om een speeltoestel te bouwen voor die kinderen. Dat echtpaar die hebben via een Rotary Club waterfilters ter beschikking gesteld gekregen. Maar hun vonden het te veel om hun eigen project te doen en de waterfilters. Mijn man die zegt van, omdat wij uit een waterland komen, is dat juist een leuk project voor ons om te doen. Zodoende zijn we dus in aanraking gekomen met de waterfilters. Nou, en dit is eigenlijk, zal ik maar zeggen, de filter. En die wordt dan ingebouwd in dit systeem. 2 emmers maken een filter. Je begint eerst met de onderkant. Met het kraantje kunnen we dus het water aftappen. Nou, we draaien hem aan. Dan gaat er een deksel op met een gat. Want daar komt de onderkant van de filter op. Dan gaat hij door het gat heen. We kunnen hem vastzetten. We zetten hem erop. Daarna kan je hem vullen. 25 liter vuilwater. Geef 25 liter drinkwater. Het is zo simpel lijkt het. Het zijn 2 emmers met een filter erin. Ja. That's it. En that's it. Ja. En dat voor €25. En wij zorgen ervoor dat ze het leven lang gewoon drinkwater hebben. Want je deelt deze filters uit aan wie? Aan de arme mensen. De armste van de armste mensen hier in Bali. Hebben zij überhaupt toegang tot water? Sommigen moeten wel een stukje lopen, soms 7 kilometer. Officieel moet je dus vuil water minimaal 2 keer koken. Dan zou het bacteriënvrij moeten zijn. Maar ja, daar heb je of gas voor nodig. Heb je geen geld voor gas te kopen, dan moet je wel hout sprokkelen. Als je nou een beetje oud en een beetje ziek bent en dergelijke, en je moet veel lopen om hout te vinden, wat doe je dan? Dan drink je het water zo. Met alle gevolgen van dien. Nog diezelfde dag worden 150 waterfilters op transport naar Noord-Bali gezet. Ook wij vertrekken de volgende ochtend voor een paar dagen die kant op. Vergezeld door een aantal sponsoren en vrienden. Aad en Jacqueline zijn officieel niet gemachtigd om hier te werken. Dus voor hun project, genaamd SPI, Schoonwaterprojecten Indonesië, vertrouwen ze op de hulp van lokale Balinezen. Zelf trekken ze er elke maand minimaal 1 keer op uit om te bepalen waar de hulp het hardst nodig is. Hoe selecteren jullie nou de dorpen waar je naartoe gaat? Dat is door aanvragen die we binnenkrijgen. Je krijgt aanvragen binnen van de dorp zelf. Ja, van de hoofden van het dorp. En van contactpersonen. Van contactpersonen. Dus dan gaan we kijken of het inderdaad het geval is. Ja, want moeten ze aan bepaalde criteria voldoen? Ja, kijk, als ze 2 brommers voor de deur hebben staan en een auto, dan kom je dus niet in aanmerking om een waterfilter te krijgen. En een van die dorpen die aan die criteria voldeed is Gambu, waar we even een stop maken bij het dorpshoofd. Long time not see. Koffie, ja? Lekker. Ja. Ja. Can you tell me, what was the situation before when you wanted to get water? Well, let's say 2 years ago, we have to look for the water around 1 kilometer from here, and then it was so terrible situation. And then we was very lucky because SPI, we got in Slat area around 235 water filter. Before we have this, we just some people is only drink water straight away from the jungle, and then it's not clean enough. I think in this area for poor people no have good income. This is very useful because we have a very clear water and we don't need to boil anymore. Nou, deze meneer krijgt nog even een paar reservefilters mee en is er helemaal happy mee. Dat is mooi. Ondertussen begint het mega te regenen, dus we gaan. Thank you very much. Thank you. Terima kasih. Bye bye.
In de stromende regen rijden we naar ons hotel in Lovinja, waar ik na een Balinese avondmaal snel mijn bed opzoek, in afwachting van de drukke dag die ons morgen te wachten staat. Vandaag trekken we naar het dorp Tinga Tinga, waar we waterfilters gaan uitdelen. Maar voordat we daarmee beginnen, willen Aad en Jacqueline eerst een aantal families bezoeken die eerder een waterfilter van hen hebben ontvangen. Voor mij een uitgelezen kans om te zien hoe de mensen hier leven. Hallo. Deze gemeenschappen leven ver van de toeristische paden. De mensen hier zijn sterk afhankelijk van de natuurlijke bronnen die hun omgeving te bieden heeft. Dagelijks worden ze geconfronteerd met uitdagingen, waarvan de toegang tot schoon drinkwater één van de meest fundamentele is. Om Swastiastu, Ibu. Apa kabar? High five. Hallo Ibu, apa kabar? Kabar baik. Die cucu sehat? Ya sehat. Die papak? Bapak tidur ya. Tidur, oké. Haar zoon en schoondochter zijn overleden. Zij zorgt voor de 2 kleinkinderen. En nog voor haar man. En haar man ligt slapen, die is echt ziek. Dat is vel overbeen, gratenboot. Die wonen dus hier. Dit is hun huis. Dit is hun huis waar je van zou zeggen van joh, dit is een kippenhok of Een schuurtje. schuurtje. Ja. Dit is hun slaapkamer. Maar hier laat die rumah te lang. Video ya. Ja, permissie? Permissie. Ja. In die TV Belanda. Ya. Ja? We mogen even kijken. Ja, we mogen even kijken. Dit is hun de keuken. keuken. En we doen nog op hout koken. De badkamer en het toilet. Kunnen we hier onszelf badderen. En de was wordt hier natuurlijk ook gedaan. En gelukkig, dit dorp heeft al waterleiding. Dus we hebben hier water, maar ja, het is geen drinkwater natuurlijk. Ja, en hier slapen de kleinkinderen. Het is niet te geloven hoe die mensen hier wonen. Matrasje op de grond. En hier ligt opa, die ligt dan wel op een bed. En opa is heel ziek. Ja. Wat heeft hij? Ja, weten we niet. Waarschijnlijk weten ze het zelf ook niet. Maar ja, die ligt gewoon om dood te gaan. Als je hier oud bent en je bent niet meer nuttig voor de gemeenschap of voor je familie, dan ga je dood. Dan lig jij gewoon heel de dag zo in je En bedje dan wacht je gewoon op te wachten op de dood Ja, eigenlijk. je wil geen last zijn tot je familie. Die ligt hier al een aantal jaren. Opa ligt hier al een aantal jaren. Ja. Wauw. En ze hebben een dak van aluminium. Dus dan voel je wel hoe warm dat het hier is. Het zweet druipt van me af hier. Ja, precies. Het is niet normaal. Het is niet anders. Wat denk je hoe het 's nachts is? Precies hetzelfde. Maar dan lig je hier dus in je kamertje Te zweten. te zweten. Ja. Eigenlijk uitzichtloos. Ja. Oh, jongens. Dus hij zal hapjes eten en net genoeg om net niet dood te gaan. Ja, Het is nu eenmaal het leven hier ook. Mensen zijn hier echt arm. dat zijn die mensen die wij dus helpen. Ja. Die dus echt niks hebben. Nou, deze mensen hebben dus een filter gekregen van jullie. Die hebben al een filter gekregen. Ze hebben in ieder geval schoon drinkwater. Zijn ze daar echt mee geholpen? Daar zijn ze mee geholpen, ja. Want anders hebben de kinderen difterie en de wormpjes achter de ogen. En wat je allemaal van vervuild water kan krijgen. Missen ze de school en als ze niks leren, dan hebben ze ook geen toekomst. We bezoeken een ander gezin waarvan de 22-jarige zoon een beperking heeft en afhankelijk is van de zorg van zijn familie. Hun huis is primitief, de voedselvoorraad is klein. In de keuken zit een klein kraantje waar water uitstroomt, maar drinken kun je het niet. Ook dit water is verontreinigd en kan ernstige gezondheidsproblemen veroorzaken. Gelukkig is ook dit gezin in het bezit van een gesponsord waterfilter. Het is een klein gebaar, maar voor deze familie betekent het een wereld van verschil. Het is tijd om het dorp Tinga Tinga ook van waterfilters te voorzien. Bij onze aankomst in het dorp komen de dorpsbewoners meteen in actie. Het is mooi om te zien hoe ze samenwerken en de filters in elkaar zetten. SPI. Schoon water, bicara. Schoon water. Clean water. Clean water. Bagus, ini nama drop. Untuk drop di aquafilter. Ja, dit is wel super schattig. Het is nu aan het uitleggen aan de kinderen hier door middel van mascottes hoe het vieze water in de emmer gaat en hoe aan de onderkant er weer schoon water uitkomt. Toch een stukje educatie voor de kinderen hier uit Tinga Tinga. Ja, schitterend om die stralende gezichtjes te zien.
Ini drip. Drip. Tidak bagus untuk air aqua. Air kotor. Yeah. En dan breekt het lang verwachte moment aan waarop de filters worden uitgereikt. Putu Yuda Supriyanto, Nyoman Budi Arsane. Nou, de personen die in aanmerking komen voor een filter, die worden nu één voor één door de burgemeester opgeroepen. Zij komen het filter hier ophalen en kunnen die vervolgens mee naar huis nemen. De waterfilters die we hebben uitgereikt zullen vandaag nog hun intrede maken in de huizen van deze families. En direct hun waarde bewijzen door verontreinigd water om te zetten in schoon, veilig drinkwater. Mede door de hulp van sponsoren zijn de bewoners van Tinga Tinga geholpen met een eerste stap naar een gezondere toekomst. Een mooie gedachte om deze dag mee af te sluiten. Zo, laatste dag op Bali. En we gaan vandaag nog 1 keer op pad naar een ander dorp. En daar gaan we nog een stuk of 30 filters uitdelen. Maar ook vandaag beginnen we met een bezoek aan een familie. Deze keer om te beoordelen of ze in aanmerking komen om een waterfilter te ontvangen. Let's start the day. Saya nama Aad. Komang sekali. Koman. Ini istri. Nama Jacqueline. Komang sekali. Nice to be here. Thank you. Dat is de watervoorraad. Doe een dekseltje er vanaf. Daar zit het water in. Daar zit dan, zou ik maar zeggen, het water in wat dus ergens uit vandaan komt. Maar het is zichtbaar schoon. Ziet er prima uit, Het helder. ziet er prima uit. Maar ja, het is geen drinkwater nog. Nee. Oeps. Too tall, Dutchman. Sama. Die belandouwen. En dan is dit, zal ik maar zeggen, waar we slapen. Het is gewoon een zandvloer. En dan hebben we hier de slaapkamer. Een ultradun matrasje. Wel van de grond. Wel van de grond, Dat is wel dus iets. al heel wat. Ja. En een golfplaten dak. Dat zou nog wel eens oude asbest kunnen zijn. Nou, hier hebben we nog een hele kleine slaapkamer. Dit is een tante van de familie. En die is geestelijk gehandicapt. Ik geloof ook niet dat ze echt nog veel ziet, 1 oog zo te zien. Maar ze zorgen wel voor haar. En dat is wel belangrijk, want vaak worden die mensen echt verstoten. Verstoten en Opgesloten ergens, opgesloten uit het zicht. Uit het zicht. Men schaamt zich voor, Ja, men schaamt zich voor mensen met ervoor. een beperking, Ja. toch? Zij wordt dus wel verzorgd en zij heeft het eigenlijk voor iemand met een beperking het hier nog best goed. Ja, dat is opgenomen is gebleven in de familie. In de gemeenschap. Ja, zeker, ja, zeker. Nee, daar zijn we ook wel blij mee dat we dat zo tegen mogen komen. Maar ja, het dak is natuurlijk nog simpeler als hiernaast. Hiernaast hadden we nog Dit is geen dak te noemen, nee. Dat Ja, is, als het een keer regent is het hier nat. Ja. Hey, maar dit is dus wel echt een geval waarvan jij zegt van deze mensen die moeten zo'n Een waterfilter waterfilter hebben. hebben. Dit Eerste zijn beleving overduidelijk behoefte. arme mensen. Ja, dat Zij is komen geen- in ja. aanmerking voor zo'n filter. Daar hebben we geen probleem mee om hier een waterfilter neer te zetten. Nee. En die hebben we ook eentje bij. Die hebben we bij. Ja, mooi. Pak saya ngawur alat ini kan cuma yang En terwijl deze familie hun filter in ontvangst neemt en in het dorpje Boulian de voorbereidingen worden getroffen om daar ook zo meteen te gaan uitdelen, gaan Aad, Jacqueline en ik nog 1 huisbezoek brengen. Nyetok sari, nyemput sari, ngajengau sari. Sakeledang kena nyari. Dus deze mevrouw die zit hier wel een beetje verscholen in de bush, toch? Ja, deze mevrouw is nooit getrouwd geweest. Ze woont echt alleen, ze heeft geen familie, geen zoons, geen kinderen, helemaal niks. Er is niemand die voor haar zorgt of Niemand naar die haar voor haar uitkijkt. zorgt, behalve de gemeenschap. En heeft deze mevrouw toegang tot schoon drinkwater? Ja, deze hebben we in het verleden al een keer een emmer geschonken. En ze heeft ook een waterleidingje. Ze is heel dankbaar met de waterfilter die we de laatste keer hebben gegeven aan haar. Ze is niet meer ziek. En ze weigert dus ander water nog te drinken dan alleen maar uit de waterfilter. Merk je nou een verschil sinds dat je hier bent gestart met het uitdelen van de waterfilters? Ja, Merk je echt dat het levens verandert? ja, Ja. zeker weten. Ja, we merken het ook en we horen het ook. En we zien het ook. En we zien het ook. De dankbaarheid van de mensen. Niet naar ons toe, maar eigenlijk naar de sponsors toe. En want wij vertegenwoordigen dan SPI, maar eigenlijk zijn het de sponsors die ons maken. Ja. Die ons de mogelijkheid geven om hier naartoe te komen en hier die waterfilters uit te delen.
En we hebben nog wachtlijsten. Nog een hele lijst te gaan. We hebben nog een hele Jullie zijn lijst nog te wel even bezig. Duizenden. Hoe meer dat we uitdelen, hoe meer dat erbij komt. Sama. En ook hier worden waterfilters uitgedeeld in Boulian. 30 stuks in totaal, waar deze mensen waarschijnlijk heel erg blij mee zullen zijn. Want vanaf vandaag hebben ze in één keer toegang tot schoon drinkwater. Dankzij Aad en Jacqueline en natuurlijk de sponsoren. Ja, fantastisch om dit te zien. Dankjewel. Alsjeblieft. Thank you. En Nanti, when they go, you say houdoe en bedankt. Houdoe en bedankt. Houdoe en de bank. Niet dat de bank. Houdoe en bedankt. En bedankt. Bedankt, ja. Houdoe en bedankt. Ja, when they go, houdoe en bedankt. Houdoe en bedankt. Letter, ja. En jullie, waar zie je jezelf over 5 jaar? Nog steeds hetzelfde werk doen en uitbreiden met de Balinese zelf. Dus zolang dat wij het lichamelijk aankunnen, blijven we dit doen. Hoe hopen jullie herinnerd te worden door de Balinezen? Oh, dat is karma. Ja, dat is puur karma. Dat hopen wij. We hopen gewoon dat wij hier gewoon hele fijne vrienden achterlaten. En heel veel gezonde mensen. En als er wat gebeurt, we hoeven alleen maar te vragen en ze staan klaar voor je. Dus dat is dan wat je terugkrijgt. Er hoeft geen dankjewel te komen. Als ik zie dat de kinderen aan het spelen zijn en die gezond water kunnen drinken, dat is al dankjewel genoeg. Daar is het jullie echt om te doen. Ja. Mensen helpen. Ja. Alsjeblieft. En ooit terug naar Nederland of naar Brabant? Niet. Absoluut niet. Nee. Nee? Wow, dat is superstellig. Ik mis alle neven en nichten dagen, maar nee. Nederland zelf, wanneer is de laatste keer dat jullie terug zijn geweest? 7 jaar? 7 jaar geleden. Oké. Al onze familie komt hier naartoe, daar hebben we quality time. Nee, ik hoef nooit meer terug. Jullie toekomst is hier op Bali. Ja, Wij mogen hier wonen. En we doen graag wat terug. ja, precies. Nou ja, en net die dame die je net gezien hebt, 1 tand en een glimlach, de dankbaarheid. Ja, Daar doen we het voor. als je het daarvoor kan doen, ja, dan is je dag al goed. Nou, en als je dat dan 30 keer op een dag hebt, ja, daar kan je lang op teren hoor. Aad en Jacqueline van den Boogaard hebben vanuit hun nieuwe thuisbasis op Bali hun leven gewijd aan het helpen van anderen door schoon water toegankelijk te maken voor de minder bedeelden. Hoppa, proost. Met hun praktische aanpak, doorzettingsvermogen en de steun van de lokale gemeenschap en sponsors tonen ze aan dat het nooit te laat is om te starten met het maken van een verschil. En dat kleine acties kunnen leiden tot grote veranderingen.